Beste LNP'ers, middels deze weg willen we jullie hartelijk danken voor jullie aanwezigheid tijdens de megaconventie in Veldhoven. Het was een fantastische conventie met een grote variëteit aan workshops. Diepgang, inzicht in het leven van verschillende PT'ers en natuurlijk ook onze internationale presenters. We willen jullie een kleine blik geven op onze hoogtepunten en jullie ook meenemen in het verhaal de megaconventie. Ik vind het belangrijk dat de personal trainers de LNPT-conventies bezoeken. Om weer opnieuw gemotiveerd te raken, weer opnieuw geïnspireerd te raken en weer alle dingen die je van elkaar leert meteen in praktijk te brengen. Dus je begint maandag weer de week en je hebt er een hoop nieuwe gedachten in je en daar kan je weer starten. Mag je zelf even weten, kijk, op de elleboog is een regressie. Ga eens rustig naar voren toe, je wil dat je naaf naar binnen. Rol naar voren, rol, stop. Doesn't mean we were good, we just made more mistakes than anybody, but faster. Then I went to New York. Dit kwartaal stond de LNPT Power Contest weer op het programma. En ontzettend mooi om te zien hoeveel passie en inzet jullie tonen om je fitheid te laten zien en jezelf ook iedere keer weer te verbeteren. De snelste tijd, dit keer 3.04, fantastisch gedaan door Freek Lodewegers. En hij is daarmee ook gelijk de winnaar van 2012. Kwartaal 9 februari 2013 zijn we er weer en zorg dat je erbij bent. Het nieuwe programma is al klaar. De pijlers waar wij volgend jaar mee aan de slag zullen gaan zijn nutrition, business development, strength and conditioning en lifestyle coaching. En jij kunt als trainer jezelf gaan specialiseren in één of meerdere van deze pijlers. Daarnaast hebben we jullie hulp nodig voor de nieuwe LNPT Power Contest. We zijn op zoek naar nieuwe ideeën om de Power Contest heftiger te maken, sneller te maken, leuker te maken. Dus hou onze Facebook in de gaten, hou onze website in de gaten, want wij gaan jullie input vragen. Hartelijk dank en ik hoop jullie allemaal te zien op 9 februari voor het nieuwe kwartaal.